Kees Palma. Ik ben zoon, 20 jaar. En ik ben 55 jaar tunder. Maar had mijn vrouw net gehad betiet staan weer, hier het misschien heel anders komen. Zo dan doe je al dingen. En, je kan wel bij de pakken deel zitten, maar daar los je ook niks meer op. Daar help je jezelf net mooi. En ja, toen heb ik gedacht, zoveel je trouwt, wordt het toch net. Misschien kan ik 50 jaar tunder helpen. En nu kwam je er dus alleen nog voor te staan? Ja, met 2 pubers. Zitten beide op Havel. Nou, en ja, dat is net makkelijk natuurlijk. En toen zei ze, Jetske, mijn dochter, misschien is het beter als het een ander hier doet. Ik zei, Jetske, dat doen we net. Ik zei, dat probeer is het. Dan wist ik hoe dat gaat. En ze hadden net één onvoldoende. En dat waren ik even zo, en dan ben ik met mijn schoonzuster heen geweest. En dan ben je wel emotioneel. Ik ben nagegrond, denk ik. Toen zei die klasleraar, of hoe heet dat in Burg, Jetske zou net slagen. Maar Jetske is wel slagen. Dus dat. Mijn eerste vrouw is ik stonden. En nou had een dochter die had borstkanker. En ze zei ze altijd wel wat best wel flink. Maar dat ben ik net altijd. Want als je weer iemand te half brengt of zo, van, gewoon nu de dorp bij, dan komt ik weer voorbij. Maar ja, ik kan er wel aardig mee omgaan. Ik ga net in de put zitten. Had je hier alleen nog in die kasten binnen? Nou ja, ik zou het hier nooit te denken. Ja, en dat is heel vreemd gewoon. Dat ik hier altijd de radio aan. Altijd. En toen Tine stond weer, toen voor de laatste radio, nou, dat we kunst hadden, die voor van boven. Nou, hij moet weer een radio hebben. Ik zei nee, ik wil net weer een radio hebben. En dan leed ik alles wat er gebeurd is en wat er gebeurt. Dat ging ik mooi de tromming eens gaan laten. Had ik gewoon het werk ben. Hier is nou alleen nog maar bloembal meer en siert teelt. En vroeger wist alles zo wat me gerind. Toen ik hier begon. Toen we maar stikken of zo samen. Nou, ze zei ze dan dat ik ben de laatste, daar mag ik aan. Ik vind zelf dat ik ondanks alles nou daar een mooi leven heb.